Dat natuur en dat mensen elkaar ontmoeten, dat ze met elkaar krijgen zoals vroeger in de traditie. De brommels, de twambaai en siekie. En daarmee op een andere manier met elkaar in contact komen. Dat vind ik het mooiste. Het jaarlijkse Brommelsfestijn vindt dit weekend plaats in de Frieske Wouden. Het Twambijenfeest verdeelt over 10-tallen locaties, zwaar onder andere bij Paviljoen Mem in Boetenpost voor een verskaat aan activiteiten. Meestal maakt het zelf mooi maken. Waarbij wel dit hier het thema Iepen en Bleed, dat we echt kunstenaars hebben op verschillende locaties. Die dus werk van hunzelf zien laten. Ik zal even klappen, ja. Werk van hunzelf zien laten, maar ook in gesprek gaan met hoe mensen gaan vragen over hun stukken of over hun werken. Maar ook hoe maken ze de dingen. Daardoor hoopt de organisatie dat Elsen in januari weer sjocht. Een van de keuzers die dit weekend bij Brommels haar werken zien laat, is Gappie Hoekstra. Zij is dwaande met een extra houten kunstwerk in haar collectie Wipeout. En dan zou dit een iris worden. Daarin komt een lietse baby. Dan komt weer een god. En dan daarachter volgt een vrouw. En het is eigenlijk als doel om twee series met elkaar te verbinden. Die ik al maken heb. En het gaat eigenlijk alweer over de positie van de vrouw. En over de maatschappij. Dat ik heel graag wil dat we mij dus al mijn oren blik zien. Het Brommelsfestijn is dus tierenbreed verspreid over de Wouden. Voorzitter van de Noordelijke Frieske Wouden en bezieker van het festijn, Gerry Visser, weet wel wat het Twambijenfeest in de omkrieten zo onlokkelijk maakt. Smoeken. Maar de houtwal en de bjemmen en ja, het smoeken gewoon en alles eromheen. En zo'n festival. Ja, het is door de hele regio verspreid en je weet eigenlijk net wat je in maakt en dan zie je toch vaak een bekende plak. Waarom? Gewoon omdat het hier goed is.